De viersprong. Godverdomme, dat is toch niet te geloven. Dat is wel heel toevallig. Dat kon wel afgesproken zijn. Maar echt, en precies op het moment, de Peeënkroeg. De peeënkroeg. Peeën, wat zijn dat? Wortels? Peeën is wortel. Ja. En als we nou naar binnen gaan, dan zijn we net de tijd voor de Polonaise. Helemaal goed. Zullen we het doen? Dat is goed. We moeten daar naar binnen. Oh, ja, hadden we wel eerder kunnen zeggen. Ik heb zin om een Polonaise. En de Polonaise. Kom maar, kom maar, kom maar. Ja, kom maar. Ja, la, la. Dit is Bart Storke uit Limburg. En dit is de Brabantse Christel de Laat. En wij nemen jullie samen mee in de aanloop naar het feest der feesten. Wij gaan dus samen op stap voor de voorbereidingen van carnaval. Precies dat. En dan kom ik naar Brabant, dan kom je af en toe naar Limburg. Kijk gezellig. En dit is trouwens wel vastelovend, hè? Begint dat gezegd nou al? Pak de vlag. Hier, vat die vlag. Oké, kom op, we gaan. In het Dooise carnavalsgebeuren. Geef ze een geweldig applaus. Onze jeugdprins Dreke, de 51ste. Hey dames! Hi, hi! Wij komen hier voor de Polonaise, voor de spelletjes Ja. doen. We willen alles. Wat kost dat? Heb je dat betaald? Heb je daarvoor betaald? Allemaal geregeld. Het is allemaal geregeld. Allemaal Wat geregeld. een omroep. Kijk, van alles jij niks voor te betalen. Wat is het allemaal? Is er chips bij ook? Ja, een Spirello. Oh, Pirello. Spirello. Ja, Ja, dat en ik vind de discovloer ook al. Een disco. Ja, dat Een vind ik discovloer. wel Ja, en een foto kon ook toch? Kan ook? Ja, En, wel en, lachen, hè? wel en ik wil tegen hem met die blokken. Hoe heet dat? Jenga. Jenga. Ik wil Ja, doe tegen niet jou van Jenga. een clown of een goochelaar of zoiets. lachen. Ook nog? Nee, Oh, ja. ik vind goochelaars eng. Polonaise, Nee, dan. ik vind goochelaars eng. Bedankt hè. Hoi. Houdoe. Dag. Hoi. Ja. Hoi. Hallo. En dankjewel jeugdhofkapel, de Peeënkrakers, Prins Dreke de 51ste. Zeg eens jong Allah. Goedemiddag Pekers en Peerinnekes. We wensen jullie allemaal heel veel plezier. Christel en ik starten dus bij de kindermiddag in Brabant. De jongste wurtertjes mogen de ganse middag doen wat ze willen. Het is eigenlijk een snelcursus carnavallen. Hoe wie de tap is vervangen door de snoeppot en de frituur. Ja, en er is zelfs een lintje gespannen om de ouders buiten de zaal te houden, zodat de prulletjes hun gang kunnen gaan. Maar Bart en ik mogen bij hoge uitzondering ook aansluiten, met een stempelkaart. Woehoe! Je moet een beetje lachen, zegt ze. Ik vind er niks om te lachen. Kom eens kijken, Bart. Oh, wauw. Prachtig. Maar hey, Wauw. wij weten er ondertussen veel van, hè. Ja. Wij zijn experts op dan het moet je gebied bij- van schmink. Je moet eigenlijk nog een onderlaagje op. Je moet beginnen met een basis. Hè. Het is Maar prachtig. dit is wel erg mooi. Tuurlijk met glitter. Heb de neus ook een beetje glitter. Oh, wauw, wat ben je mooi. En doe eens een koena. Goedemorgen allemaal, welkom. Ik ga jullie zo meteen een workshop carnavalsschminken geven. Omdat ik altijd zo onder de indruk ben van het Limburgse sminken, heeft Bart voor mij een cadeautje gehaald. Ik kreeg een workshop van Nanda. Zij komt elke dag helemaal uit Bergen op Zoom naar Limburg. En ik ben er dan wel bij, maar dan toch vooral als toeschouwer. Zeg maar gerust onruststoker, Bart. Oké. Christel, wil jij alsjeblieft op mijn stoel komen zitten? Ik, Ja, jij? maar moet hij niet op net oefenen? Nee, jij. Jij, ga, je hebt het toch gehoord? Jij bent knapper. Ik heb een grotere vlakverdeling, dat snap ik ook wel. Het object moet even stil zijn gewoon. Hè. En even voor de duidelijkheid, ik ben dus het model van vandaag. Hier, kijk eens even wat onze cursusleidster allemaal kan. En vandaag ben ik het hoofdonderwerp. Voordat wij de schmink aanbrengen, brengen we altijd een basislaagje, een beschermlaagje aan. Dat zorgt ervoor dat de schmink makkelijker op de huid gaat, dat hij niet het gezicht intrekt. En het zorgt ervoor dat die schmink ook weer makkelijker van het gezicht afgaat. Onder die poeders heb je een basislaag nodig. De poeder rechtstreeks op de huid is en niet zo krachtig qua kleur en het blijft dan niet goed hechten. Ik spray een aantal keer op mijn spons, er zit gewoon water in. Bart, schei uit. Niet lachen, niet lachen. Het is voor de rimpels niet goed. En dan ga je stempelen.
Hey Nanda, Ja, kom je nou uit Bergen op Zoom? ja, dat klopt. Maar vanmorgen daar vertrokken of hier overnacht ergens? Nee, vanmorgen daar vertrokken. 6:30. Op zondagmorgen. Op zondagmorgen om 6:30. Ja, ik vind het echt heel leuk. Je lacht er zelf bij, dus, Ja. maar meen je Ja. dat serieus? Ik meen het serieus. Je ziet maar witjes, je gaat het goed met je? Ja, die basislaag zit Zo erop. moe van Die moet even drogen voordat je je poeder kan beginnen. En dan wordt het weer wat minder heftig als dat het nu is. Oh, dat is fijn. Dat is fijn, hè? Want ik denk, als ik zo op pad moet, dan... Het komt goed. Het komt goed. Maar ik vertrouw jou. Als jij helemaal vanuit Bergen op Zoom hier naartoe komt, dan moet je iets goed doen. Ja. Heel hard, heel hard. Ja, Nu zijn wij, zetten we wel op elkaar. Nou, wel. Jankie. Heel hard. Ja, aanraken! Oh, dat is Paula trouwens. Ja, dat is dat Paula. Dat is Paula. Hoi, dag Paula, Christel. Helemaal goed. En leg even uit, wie is Paula? Nou, ik ben met Paula geweest. Ze heeft 3 kinderen, lekker zuur hè. Paula heeft 3 kinderen. Eentje zit in de raad. Jolien. En dit is Jolien. Ze maakt nog even haar schilderieken af voor op de prinsenkar. Die strak met moet in de optocht, hoe ze zelf ook in metloopt. Maar ze moet een beetje opscheten, want er wordt al verzameld in de keuken. En er moet nog een boterhamje gegeten worden. We hebben hier allerlei zoetigheid. Hier in Brabant is het ook nooit 11 over 11. Op zaterdag. Rabadabadabadab. Wat zie? Hoe is het met glimwormpje? Goed? Of is het geen glimworm? Nee, Wat is het eigenlijk? een wortel. Een wortel? Waarom een wortel, Jolien? Omdat het het teken is van carnaval. Teken van carnaval. En wat heb je dan met carnaval? Het is altijd gezellig en leuk. En ben jij ook iets speciaals met carnaval? Of ga je altijd verkleden? Wat doe je eigenlijk met de carnaval? Dit jaar en vorig jaar zat ik in de jeugdraad van 11. Het is niet met zoals volwassenen dat ze een raad hebben, maar dan als kinderen. Gewoon met kinderen. En ben je allemaal als Peen verkleed? Nee, Wat was je dan? vorig jaar was ik een hofdame. Oh? En wat ben je dit jaar? Dit jaar ben ik een raadslid. Raadslid. En wat doet een raadslid? Die doet ook mee carnaval. Oh, ik maak het helemaal niks uit. Of je door raadslid bent of hofdame, het is gewoon lekker ballen carnavallen. Ja, Hey, en hoe ben je daar zo ingerold? Zijn jouw ouders soms ook een beetje carnavalesk? ja, sinds dat ik geboren ben vier ik al carnaval. Echt waar? Toen je in de buik zat al? Ja. Liep je moeder al Polonaise? Ja. Ja? Wat is je favoriete liedje? Ik denk wel het Beelied. Hoe gaat dat dan, dat peerlied? Beeland, schoon stuk land aan de Dongen. Wacht. Ik ga even... Zal ik het even spelen? Is dat wat ik daar deed, dat liedje? Wat zei je? Is dat wat ik daar deed aan de piano? Ja. Zing een stukje dan. Oké. Ben je klaar? Ja. Dan gaat ie. Beeland, schoon stuk land aan de Dongen. Tussen het end en die schone duiventoren. Ook al zijn er al dikwijls bezongen. Wauw. Wij blijven het boven de pee. Julien's papa en mam zijn trouwens ook echte carnavalsvierders hoor. In de hoofdkapel, verschillende commissies. En pap is ook nog bij de Rot van 11. Maar kan ik even mijn handen wassen? Ik heb een beetje verf in mijn handen. Ja, dat snap ik. Geen probleem. Je ziet er wel netjes uit, zeg. Ja, dank je. Doe ons best voor, hè?
Hey, die Jolien kan wel leuk zingen, hè? Dat ging goed, hè? Stiekem zit het er nou al in, hè? Wat ben je nou aan het doen? Ik ben even alle spulletjes aan het klaarmaken. Dus we doen alleen het motto erop. En dan de gemeentelijke onderscheiding. En dan, moeten nog wat dingetjes moeten er eventjes af. Zijn van vorig jaar of zo? Nee, deze zijn allemaal van dit jaar. Maar we doen het gewoon omdat we dan gewoon heel netjes er allemaal uitzien. Het is wel een nette club. Ja, precies. Hoe heet ze nou weer precies? Peeënstekers. Peeënstekers. Ja. Hoe zit het bij jou zelf? Hoe is het zelf gegaan met die carnaval? Ik ben oorspronkelijk in Rijen geboren. Mijn vader en moeder zijn al daar ook in de carnaval gegaan. Dus ik weet niet beter als carnaval is er. Ja. Dus kinderoptochten meegedaan, ook een paar keer de eerste prijs gewonnen daar. Nou, toen zijn we verhuisd naar het pittoreske Dongen. Met vrienden in aanraking gekomen die ook helemaal hetzelfde zijn. En carnavalsvereniging. De kinderen zijn erbij betrokken, dus die hebben ook een eigen vereniging. En zo loopt dat allemaal mooi door. Hebben jullie elkaar ook leren kennen met de carnaval, of niet? Ja. Echt waar? Hoe is dat gegaan? Daar ben ik al benieuwd naar. Wij zaten destijds allebei samen in de jeugdhofkapel. Ja. Ik speelde saxofoon en hij speelde sousaphone. En ja, weet je, daar maak je vrienden. En door samen dingen te gaan doen met carnaval, ja, dat is gewoon heel leuk. En de rest zit aan tafel, Ja, zeg ik. inmiddels prachtige kinderen. 3 kinderen hebben jullie, hè? Ja. Dries, Jolien en... Vivian. Wat leuk zeg. Ja. En hoe zorg je nou dat die carnaval bij die kinderen ook bleef leven? Ja, ze zijn eigenlijk van jongs af aan gewoon meegegaan. Maar ook de optocht, ja, ze hebben eigenlijk vanaf kleins af aan optocht gelopen. En als je vraagt van, zullen we misschien een keer een jaar overstaan, is toch echt een hele harde nee. En wat is dan de kracht daarvan? De onzin, dat het niks Het is? simpele. Het simpele, ja. Gewoon simpel mensen vermaken wat ze zien. En lief zijn voor elkaar. Dat is het allerbelangrijkste. Want anders komt het niet zo weg. Kom je nergens. Letterlijk met de paplepel, zoiets. Heel belangrijk. En Ja, de pindakaas en de pasta. Wil jij nog wat? Ja, ik wil ook een boterhammetje met pasta. Nanda, waar is bij jou de passie begonnen om dit te doen? Na de ziektewet. Een hartinfarct op redelijk jonge leeftijd. Ik werkte eerst in de kraamzorg. En dat vond ik leuk, alleen er was gewoon heel veel stress. De hele dag en nacht was je vaak aan het werk. Op een gegeven moment zeiden ze, misschien moet je eens iets gaan doen wat je leuk vindt. Maar wat ontspannend is, in plaats van alleen maar bezig zijn met geld verdienen. Puntje zet je bij de ooghoek. Je moet er zorgen dat de spons niet boven de wenkbrauw uitkomt. Het werkt wel lekker rustgevend zo, toch? Of niet? Merk je dat hoe je lijf? Ja. Hoe merk je dat dan? Ik kan nu 60 uur werken zonder het idee te hebben dat ik aan het werk ben. Oh, echt? Ja. Minder huilbaby's. Minder huilbaby's. Ja, maar die zijn superleuk. Ja. Als je ze rustig kunt krijgen, Bart. Ik werk al 3 jaar met een grote huilbaby, dus ik weet waar ik het over heb. Dat is niet leuk, maar niet leuk wat er allemaal gezegd wordt. Zal ik, om het af te maken, nog een leuk snorretje, een klein snorretje bij jou tekenen misschien? Ik heb het al gezien, ik ga een tooi voor je uitzoeken, goed? Beneden. Maar dan echt een keer iets leuks, Ja. iets liefs. Iets liefs. Helemaal goed. Ziet er goed uit. Nou, dan zou ik Knap, bij de eerste hoor. keer zijn dat hij iets liefs doet voor mij. Er moest een beetje vertrouwen in me hebben, Christel. Daar is hij beneden namelijk genoeg om te kiezen. Goedemorgen. Oh, goedemorgen. Kunt je het vinden? Nou ja, ik ben hier met een beetje van Christel aan het zoeken, want de kop die is zo fijn geschminkt net boven in de cursus. Aha. Maar doe best Ben, toch? Jazeker. Hoi, ik ben Bart. Hoi, Leuk, man. Ben. Wat een fijne zaak heb je hier. Ja, goed hè? Dan moet je het meters maken hier vandaag. Ongelooflijk. Wie best hier toe gekomen dat ze dit best gaan doen zo allemaal? Ik ben eigenlijk gewoon begonnen met een putje smink verkopen. Oh, echt? En dat werden steeds meer putjes. Wat zal ik eens verkopen, schmink? Je kunt dat ook van een bepaalde gedreven. Hoe komt dat schmink vandaan? Ik ben zelf 19 jaar lang beroepsklown geweest. Oh, echt? Dus ik weet wel wie ik met Kliniekloon smink, dan of zo? Nee, gewoon, ik word een hele leuke... En een gezellige clown? Een commerciële clown. Alle communiefeesten af, alle kinderfeestjes af. Maar ook met de vastelovend, ja, dan had ik heel veel optredens altijd. Ik had een artiestenbroeder bij en om Get erbij te kunnen doen, begon ik met een webshop. Zo is het eigenlijk ooit een keer begonnen. Hè? Ja. En ik dacht, met de vastelovend geven we dan schminkworkshops. Maar dat is uitgegroeid tot heel veel workshops het hele jaar door.
En best wel nog clown erbij af en toe, of nee? Nee, dat is mijn pensioen. Daar ben je helemaal klaar mee. Ja, daar ben ik klaar met. Maar hier kan ik nog clown zat in, hè? Dat zit er gewoon in. Ja, kleuren op de wangen, de bus een schelderij. Een scherpe poeienpantoe met franjelen erbij. De stukjes chietjes mee. Het is natuurlijk het rustig, ja, maar er komen veel mensen toe op zijn Ja, zon. zeker. Ze komen hier vooral vandaan. Van nu het zuiden, maar ook van de Brabant. Zelfs de Brabanders. Zelfs de Brabanders weten ze te Die vinden. komen hier voor een banaan. Nou ja, die gaan ook voor de schoonjas. Eerst hoor dat druppels geweest voor de schminkworkshops. Okay. Maar nu tegenwoordig ook voor de Want kleren. die Brabanders die schminken niet echt zo. Ja, maar dat werd dus steeds meer. Echt hoor? En dat is ook te grappig. Ja, onze docent is ook een Brabant. Ja, die berg hem zo mee. Ja, die... Maar met een Limburg accent vind ik super grappig. Chic, hè? Toen zeggen ze ook van, praten ze normaal. Praten ze normaal. Geweldig. Het is klaar. Het is klaar. Wow. Het is echt, hey. Het is niet normaal. Heel tof. Graag gedaan. Echt, kijk nou. Oh, ik vind het echt ongelooflijk mooi. Succes, hè? Zet hem op. Ik ben benieuwd naar jullie resultaten. Feestje hier, feestje daar, alle speakers volle kracht. Kom, we gaan naar de silent disco. Sorry voor de overlast. Oh, daar komt u aan. Ja. Bij de kleine Pekes en Peerinnekes is het festivalke al een eind op scheut. Ik moet wel zeggen, het is een flinke bak herrie. Maar goed, ik ben ook niet de doelgroep. Al voel ik me wel echt weer een beetje een kind, zo tussen de sjoelbak en het tafellaken. Ja, en zo is het toch bij ons ook begonnen, Christel. Een beetje verkleden en hup naar het gemeenschapshuis. Lekker rondjes draaien in de kinderdisco. Oké, ben je er klaar voor? Prettige wedstrijd. Ja! Oh. 10 punten. Paprika. En wat wil jij? Lekker, maar niet terug, niet pakken en terug leggen. Pakken. En die snoept allemaal terug. Terwijl ik met Ben nog een accessoires voor Christel aan het uitzoeken ben, zijn boven bij Nanda, de cursisten, ook begonnen met het vervolg van hun schminkworkshop. Maar het is bijna klaar. Ja, ik moet stoppen, eigenlijk. Want anders ga ik het verpesten, denk ik. Ja. Ja, maar dat is wel opvallend, hè? Maar vaak gaat het door en door en door. En je komt op een punt. Ja, je wilt verbeteren, maar dat hoeft eigenlijk niet. We hebben in de les geleerd dat er mag verschil zitten links en rechts. Dus dat. Maakt het jezelf veel makkelijker. Ja, ja. Hey, en waar zijn jullie van elkaar? Moeder en dochter. Ja. Nou, jullie moeders hebben Ja, die kan echt mooi goed vliegen. gedaan. Ja, dat is goed om te weten. Maar ik snap wel, goed is goed. Op een gegeven moment moet je stoppen. Ja, dat prachtig. Dankjewel. Christel, we hadden een flinke kop, dus we moeten even... Ja, maar daar zit een bandje onder, hè? Oh, kijk, daar zit rek in. Ja, dekken. Zou ik die eens even metnemen? Ja, zeker. Dan kunnen we kijken wat de schoonste is. Wat past, hè? Ja, een chique peruuk, dat is natuurlijk een peruuk met kleur, hè? Ja. Oh, ik zie er een. Wat schat voor Christel. Ja, Ja, okay. Zo? Die met die krullen. Ja, joh. Die is leuk. Ja, dat is een beetje volume. Oh ja.
En dan het mutsje erop zo. Of Ja, dat is wel het chicste. Dat is het chicste daar. Ja, ik weet niet zeker met de schmink. Ik heb ze schmink gezien, maar... Ik moest echt een keer mijn best doen. Denk dat ik toch punten met school. Ik kreeg weer over de kloot. Ja, ik ga ervan uit dat ze hier toch blij van werd. Maar ja, het is wel een Brabant. Ik kan het proberen. Ik zou deze pakken. Je kan voor die lippen beter een wat groter penseel pakken. Ja. Oké. Dit kriebelt heel erg, sowieso. En dan kun je in één keer een lijn zetten. Nu moet je gaan schetsen om dat op te vullen en dan gaat het ook vaak scheef of net ernaast. Het is voor ons een ervaring op zich. Hè? Want wij zijn niet van het opmaken, dus dan is dat voor Oh ja. ons nu heel erg. Ja. Maar dus niet helemaal in de glam of in de make-up in het dagelijkse leven. Nee. Ja, mama droeg vroeger nooit make-up en ik denk dat ik dat van haar een beetje heb overgenomen. Dus ja, ik ben eerlijk gezegd ook best lui. Dus 's ochtends als ik liever blijf ik een kwartier langer in bed liggen dan dat ik mascara of iets op mijn gezicht heb. Zelfs nu in de Instagram-wereld, in de TikTok-wereld, in de filters allemaal. Gewoon naturel is helemaal. Ja, lekker makkelijk. Dan is het altijd goed. Dan zie je er altijd hetzelfde uit. Maar met carnaval is alles anders. Dan mag het wel, ja. Even wat extra. Dus hier wordt hard gewerkt. Hallo. Hey, wat zie je er geweldig uit. En ze zien er allemaal geweldig uit. Mooi hè? Super tof. Maar hoe was het bij jou? Nou, bij mij was het super. Ik heb met Ben de hele winkel doorgeraasd. En kijk eens, we hebben van alles voor je gekocht. Kom maar op, ik ben er klaar voor. We beginnen met een broekje. Hier, zet maar op. Ik ga hem proberen. En doe hem niet zelf op. Wacht, daar gaat hij. Hey. Hop, meteen een stuk beter. Met een beetje uitgroeien. Ja, leuk. En toen dacht ik dit. Leuk. Leuk hè? Super. Die bloemetjes, kijk, dat komt terug. Ja, het gaat aan de grote mond met de bank. Ja. Oh, hartstikke leuk. En dan heb ik nog een kleinigheidje, kijk. En een tattoo voor op je bil. Heerlijk. Ik kijk nou wel uit naar vastelavond. Ja, leuk hè? Heerlijk. In Dongen loopt het Pekesfestival een beetje op zijn eind. Er werden nog het kinderen op het podium geroepen voor verkleedprijzen en om wat grapjes te vertellen uit de tonbroodcursus. Ja, maar voor mij is het hoogtepunt toch vooral de Polonaise. Met z'n toch, Christopher, voor dich doe ik bijna alles. Kom, daar gaan we. Vind ik het allerleukste wat er is, de Polonaise. Nou, Bartje. Dat was hartstikke leuk, toch? Dat was leuk, hè? Hartstikke leuk. Er is weer een goede basis gelegd voor de vastelovend. Ja, maar dat is zo leuk. Ja, hier voor het carnaval. Dus jong volk wat gewoon geniet van carnaval. Wat vond je het leukst? Ik vond de Spirelli chips... Ja, hoeveel kruisjes heb je daar? Ik vond de zuurtjes te zuur, maar de chips heel lekker. Veel te veel chips. Je mag Het één was kruis wel en leuk. die kinderen nog Geef chips. ik niks op. Alles opgevreten.